Minister van Justitie Quincy Girigori heeft gisteren in het parlement benadrukt dat Curaçao momenteel tot een van de veiligste landen binnen de Cariben behoort. Zo is het aantal moorden in vergelijking met 15 jaar geleden heel erg gedaald, aldus Girigori. Hij betreurt het dat we op Curaçao toch steeds negatieve zaken blijven benadrukken, onder meer op sociale media. En tegelijkertijd willen we economische groei. Maar volgens Girigori moet de bevolking realiseren dat we daarvoor een niet al te negatief beeld van ons land moeten schetsen. Dat schrikt mensen van buitenaf om op Curaçao te komen en om zaken mee te doen. Minister van Economische Ontwikkeling Giselle McWilliam vindt het jammer dat organisaties als de Kamer van Koophandel en de Vereniging Bedrijfsleven Curaçao continu kritiek hebben op de overheid zonder te kijken wat ze zelf kunnen doen. De minister bezoekt regelmatig Punda en zegt het te betreuren dat veel eigenaren van winkels niet investeren in het personeel. Dat zouden ze ook kunnen doen in plaats alleen maar kritiek te leveren op de overheid, aldus McWilliam. Een onderzoek door de ICAO, dat is een internationale luchtvaartorganisatie, laat zien dat Curaçao tot nu toe niet het niveau haalt wat ze wil halen voor de luchtvaartsector. Enkele jaren geleden heeft de Federal Aviation Administration, FAA, Curaçao gedegradeerd naar categorie 2. Sinds die tijd is er veel geïnvesteerd in de luchtvaartsector, maar volgens de krant niet genoeg. Een politieagent in Burger heeft gisteren meerdere kogels afgevuurd op enkele dieven die hij zag wegvluchten in een auto. Dat gebeurde bij een appartementencomplex bij een Ronde Klip. De agent heeft daar zelf ook een appartement. Hij zag de dieven wegvluchten en schoot op de auto. Die konden echter wegkomen en hebben later de auto, inclusief enkele kogelgaten, achtergelaten bij Kato. Verschillende parlementariërs maken zich zorgen over het feit dat er winkeliers zijn die nu hogere prijzen zijn gaan vragen voor producten die mensen willen kopen om zich te beschermen tegen het coronavirus. Daarbij gaat het onder meer om bijvoorbeeld hand sanitizers, vochtige doekjes en andere producten. Minister van Volksgezondheid Susika Media Reumer zegt die bezorgdheid goed te begrijpen. Ze wijst erop dat er al zogenaamde prijzenverordeningen bestaan voor medicijnen, maar dat wellicht moet worden uitgebreid om de bevolking beter te kunnen beschermen. Verschillende foto's van het Curaçao Medical Center vandaag in de Extra. Er zijn 3 isolatiekamers in gereedheid gebracht voor het geval er besmettingen met het coronavirus op Curaçao worden ontdekt. Volgens het ziekenhuis is het personeel de afgelopen periode goed op de hoogte gebracht van wat er moet gebeuren als Curaçao eenmaal wordt getroffen door het virus. Nog meer nieuws van het Curaçao Medical Center. Die heeft gisteren namelijk een belangrijke stap gezet in de behandeling van verschillende typen kanker. Gisteren kwam er een radioactieve bron aan met een hele hoge dosering. Er was een internationaal protocol voor nodig om het kwetsbare materiaal van de luchthaven van Curaçao naar het ziekenhuis te transporteren. Dat is gelukkig allemaal goed gegaan.